erbij. Een hoorn erbij. Goed op. Goed op. Hoogsta. Oh ja, nog. Een beetje. Wat is dat? Ja, oh ja. Hier, daar samen even een tutsie. Ja. Ja, dat ben wel weer met mij, met mijn rekening. Ja, dat. Ja, ik ging een filmpje hebben en mij leefde uit de oorlog hier. En dan had een hond aan een kaart en ik heb op mijn schipjes. Hey. Ja, oh ja. Mag je frommeske dus? Nee, nog net. Die had ze nog net meld. Het ligt heen net. Maar wel wakker op ziek? Nou, op ziek in groot wordt. Je moet het zien komen, hè? Ik ben net zoekende. Je moet het zien komen. Ik krijg even een vangen waar een soort van tje, dat is het. Maar hier maakt het vrouwtje eigenlijk bij in? Ja. Met Huske? Nou ja, had er ooit een vrouwtje zich ongemeld, wel ja. En had het vrommers een terrasje hebben maken, nou dan zeg ik thuis een keer opbrommie maken. Dat heb ik wel voor het vrouwtje. Ja, hè? Jawel. Maar die maakt mij al wat in de water letten, hè? Maar mijn aardappel en mijn gwort. Ja. Zeg ik wil best een beetje skipper in, maar dat moet van beide kanten komen. Als zij nou in je hoer doet, dan doe ik het botten. Wat voor type vrouw mag het wezen? Ja. Dat maakt het me niks uit. Dat maakt het me niks uit. Wat voor kleur het heeft. Dat maar een goed vang is. Van binnen maar goed zit. Dat scheelt me al heel wat. En voor de rest maakt het niks uit. En ze maar tevreden zijn met zichzelf. Met tevreden zijn in het leven. Is dat ook een beetje? Ja, ik wel. Nou ja, als je de tweede schakel ontbreekt nog. Als je die maar er al naar bij. Mijn boerentje heen, dan is het klaar. Dan mag maar een oproep dan, denk ik. Nou, dat krijgt wat waarde. Nou ja, hoe moet je dat nou even bedoelen hebben? Ja. Nou ja, misschien dat ze dan zitten zien. Ja, nou, dan kun je altijd contact met me opnemen met hem. Ik weet net hoe dat gaat. We zetten er wel even een e-mailadres onder. Ja, dan maak je maar om op Friesland met wat mail en wat bellen. Met goed plat bellen. Ja. En hoor mij even zo'n ouderwetse brief schreeuwen, daar ben ik wel wat voor. Maar een fotootje staat erbij, maar dat maakt zelf weer uit me weten. Maar al een beetje in mijn leeftijdscategorie bij. Je mag allemaal doen wat je wil. Ik jou hem de keus. Nee, dan verzamelen wij de reacties, man. Dan geven we het uit. Hoe zo? Ja, toch? Ja, dat mag ik. Maar is het zelf maar niet ziek voor Ja, nou dan zullen we dat op een goede jongen even trospelen. Ja. Hey? Nou, dan maakt ze al reageren, maar daar heb ik nog niks van. Nee. Dat is zo ver in je waarde. Ja, toch? Nou, die ene maar net denkt van, nou, misschien ben je er zo ver meer bij. Nee, mooi schreeuwen. Ja. Ja. Oh ja. Zit op. Hé? Oh ja. Paars is mijn kleur wel. Nou, voor een warm land. Dit is lekker voor de Rijn. Nou, dit zit me net. Nou, dit is mijn duurste. Ik heb wat mijn hoofddeksels. Ik vind dat mensen daar mooier van worden. Als ze pet opzetten, dan beginnen de eigen te glinsteren. En ja, dat maakt het meest mooier. Dit is mijn hobby. Vooral de petten. Altijd alle hoofddeksels die er maar binnen.
Die maakt ze jou. Ja. Op bestel of eigen fantasie, dat heb ik het liefst. Ja? Ja, bestellen net. Daar hou ik het van. Mijn eigen fantasie wel. Eigen fantasie en dan past er vanzelf weer in. En dan ben ik zelf heel benijd van aan wie zou ik deze pet of moet ze nou verkeepje. En dan komt er altijd in. En dat komt er altijd in. Er is nog nooit. En soms dan denk ik wel eens waarom heb ik zo'n pet zo lang in mijn voorraad zitten. Maar dan wacht het erop in. En dat is heel leuk om uit te maken. Dat doe ik eigenlijk maar liever als het naaien op zich. Een beetje boeteloos. En hoeveel maakt ze jou op een dag? Ik ken, als ik ze knipt heb, de jongens van tevoren bijvoorbeeld, knipt heb, dan ken ik een size een size per dag maken. Dat is een aardige productie. Ja. En als ik ze dan verkeep voor een liets bedrag, dan heb ik nog een afvertjenen. Een model wel. Echt skippen wel. Lekker op een zielboord. Ja, dus het zit me vast het beste. Ach, goed. En die mag er wel tussen. Dit is hem net? Dat is hem net. Goeie. Oh, hoi. Dat moet je Hoi. Nog ben je hem, get het muis kwart maar hoeken. Jij wat woon binnen. Wat woon hem hidden? Wat je mond wan binnen. Hé? Wat je mond wan binnen. Jezus. Nou, de ziektekost even bij je praten. De ziektekost? Ja. Ja. Ja, jongen. Na je regering, hè? En waar vind je hem het de meeste ziektekosten dan? Nou, we moeten wat inleveren. Waar wie is president? Waar wordt er? Rutte, net? Rutte. Ja, die jongen is in die speelt hem. Ja. Zo. Nou, het komt er wel zo wel dat we in kwart de huis doen. Ja. Als het huis ik gewoon zeggen wat een sport hier ik heb, wat de huis dan het tjen als wat ik maar. Ja, Dan wil ik net met vergoedje. Dat komt het tot wel. Dat vindt Rutte niet. Oké. Als je vrouw gaat kijken op tijd naar je heup krijgen, dan zie je net meer krijgen. Maar hij, Nou, dan ik weer de oorlog maar. En steen je een gauw zo voor zo'n praatje? Nou ja, het in je wordt nijs, dan, nou ja, het is dan val ik, dan melden we weer een CW wordt en dan stappen we er even af. En dan gaat het on. en dan hoor je een vergadering, hè? Zo. Ja. Ja, hoe lang hebben we net, mijne? Maar hoe? Je moet geen lekker opzetten, man. Minimaal, hè? Hij doet wat achter me. Ik zie hoor. Ja, jongen. Zo, zo. Nee, maar zij. Dus je steen gauw een uur bij te praten. Ja, dat is zo. Samen, Ja, joh. ja wel laat je hoor, hè. Ja, hè? Ja, dat is dus niks, joh. Nee, joh. Helemaal niks, joh. Vroeger gingen we net om tijd en ook hebben we even bijpraten. Samen was het ongeveer zijn. Ja. Ja. Kan het, Klaas? Goed zo. Vreemd, hè? Ik denk dat ze nou denkt, wat gebeurt er al een keer? Is het ooit jette zou op het strand rijden? Nee, nog nooit. Nee, is helemaal nieuw voor mij. Heel spannend. Want het doet wel vaker boeten redden Jawel, ja, zeker. Dat wel, maar nog net op het strand geweest. En ik net maar zo'n grote groep vanzelf, hè? Nee, dat is helemaal bijzonder. Ik zal mij wat naar voren. Kom eens hier. Kom. Goed zo. Nee, dat is helemaal uniek dat dit gebeurt. Ik denk wel, 330 hebben ze het door. Nou, Evelien, heeft er wat zin in, hoor? Ja. Ik hoop dat hij het leuk vindt. Ja, wat verwacht? Weet ik net. Ik denk dat het wordt wel mooi, denk ik. Want het is wel wat oors en zoors, hè? Ja, voor hem ik. Ja, dat was spannend, denk ik.
In het begin zullen we sowieso alleen maar stappen totdat we de hele groep op het strand hebben. Maar in eerste instantie rust. Luister goed naar elkaar, kijk naar elkaar, blijf rustig. In het begin zullen we sowieso alleen maar stappen totdat we de hele groep op het strand hebben. Hoe gaat het? Ja, niet goed. Super. Geweldig. Ja, ja, heel mooi. Ja. Heel geweldig. Hele ploeg en ja, maar iedereen een baan, iedereen hetzelfde. Ja, heel mooi. Ja. Maar het wie langer nog. Ja? Ja. Ja. En vooral webberom, hè, dan was een webberom. En dan moesten ze elke keer inhouden. En dat is zwier. Maar we zijn er. En het wie heel mooi. Heel goed zijn best in. Ja, en is die nou ik wurg? Ja. Bek al? Ja, bek al. Heel mooi. En hoe zit wat om die hinnen, Sjen? Nou, net vol het wie alleen maar zwart. Nou als lekker naar huis, hè? Ja, ik eet lekker op de trailer en dan gaan we naar huis. Ja. Zal hij wel goed sliepen vannacht.
was je eerst maar wat en een plankje en dat is heel mooi. En ik zou het bij wedstrijd dus lezen en toen zou het idee aan. Ja, maar we gaan eerst een boot, we zoeken een bootmaatje, maar ja, die is nog net al. En wie moet waren toch? Nou, maar moet een wedstrijd. Simmergekte. Ja. Nou toch met een mooi trekker. Ja. Voorproeven. Ja. Dat is wel aardig net. Ja, ik heb zo mooi gehad. Is het net gevaarlijk? Nee, ik kan niks gebeuren. Maar krijg je als het gevaarlijkste makkers? Ja. Nee, je weet net gevaarlijk. De stuiters tot wetter en het valt nooit echt in het wetter. Dat valt daar. Nee. Dus maar de bal is wel vrij tegenbij, lijkt het mij. Ja, als die in plek van de bocht dan weer er ook gissen, dan is het eigenlijk verdeeld. Hetzelfde als skiën, gewoon skiën. Dat is zelfs als je rugvoetdruk zoals naar links staat, en je linkvoetdruk zoals naar rechts staat. Dus qua het hetzelfde, dat leert wel heel goed. Er steeds meer dingen uit vinden. Op ski en weet je wel wat, dan steeds meer bochten scherper en springen. Ja, straks met een skonske. Serieus? Ja, waarschijnlijk wel. Dus, ja. Ik ben wel nooit denken. Want je bent ik nou al wat beregenbol. Maar dat is de oplossing dus, een skonske. Ja, Ja, dat is mooi blijven. Ja, dan springen. kun je heel lang. Hier. Maar Skonski is oplossen, nou? Ja. precies. Dat is zo. Nou, dan bel je hier maar weer. Ja, dat is goed. Dat is zeker. Dat is zeker. We hadden wel 5 belt. Ja. Ja, je moet ook wel aardig bekijken, hè? Ja. Ja, maar ik heb wel kijkers, ja. Als je nou niet meer bezig bent, dan staat het kruis niet helemaal vol. Ja, hè? Ja. Ja, En iedereen vindt het mooi, iedereen vindt het machtig. Waar ik trouwens, maar toch. En ik heb een mooie vrouwje ertussen. Of? Ja, dat komt wel zo'n dag. Kom wel in de je wist. Beetje patselen. Ja, van die dat is jetten populair. bij, Tuurlijk. Tumble out of bed and I stumble to the kitchen. Pour myself a cup of ambition and yawn and stretch and try to come to life. Wat gebeurt hier? Ja, wat gebeurt hier net? Ja, wij proberen hier dus inderdaad met een meisje met een beperking een zinvolle dagbesteding te doen. Dat doen we door middel van een kringloop draaien en ja, daar komt een heleboel bij natuurlijk. Working 9 to 5, what a way to make a living. Barely getting by, it's all taking and no giving. They just use your mind and they never give you credit. It's enough to drive you crazy and you let it. Wat best ontwaan? Piano aan het testen. En doet het? Ja. Let eens even hier. Dan kun je nog een beetje spelen. Ja. Ja? Maar had je dat leerd? Voor mezelf gewoon. Kijk. En hoeveel het is er nog dadelijk kansje? Dat weet ik niet. Dat moet ik aan de baas vragen. Nu op dit moment heb ik even deze dingetjes geprijsd, want daar waren de prijsjes alweer afgehaald. Ja. En het gebeurt regelmatig dat de prijzen eraf worden gehaald. Ja, en daar ben ik niet altijd zo blij mee dat het wordt gedaan. Nee. Nee, maar dan heb je weer extra werk. Ja. Ja. En wie haalt die prijzen er dan af? Ja, waarschijnlijk of de jonge lui of... en dan komen mensen bij de kassa. Nou, dan vragen ze net. Ja, dan moet ik soms vragen weer, wat moet ik hiervoor vragen? Ja. Dat vind ik wel vervelend als ze iedere keer op dit soort manieren die dingen eraf halen. Nee. Waar gaat dit speelgoed naartoe? Gaat er naar de kinderhoek toe. In de winkel? Ja. Ja. En dat doet het allemaal nog? Ja. Deze doet het ook. Mooi idee. Kijk hoor. Kijk.
Je bent wel heel precies, hè? Ja. Ja, moet het zo precies? Ja, zeker. Waarom? Hij moet er netjes uitzien. En de mensen zo naar klanten verkopen. Koop je dan meer? Ja. Ja. Hoi. Goeie. Goedemorgen, Betty. Wat wie dit? Wat ben je al aan het doen? Wij waren op naar de straat voor de garage en dan maar wat inwasje. Inwasje? Ja, dat neem je toch. Ze hadden vroeger maar tegen met zongen. Oké. Dus dan je er zo inlezen. Die had er verstand van, ik net. Nou, we hadden gestien er weer in, jongen. De lui betaling. En we hadden het bij een beetje vlak draad. Nou hoop ik dat ze alleen blijft. Ja. Ja, dus ja, dat is de bedoeling. Dat snap ik. Nou zijn we nog een beetje inwassen en dan is het klaar. Zo? Ja. Maar heb je de tegere dingen? Ja. Dat is de opperman. Ja, maar dat zou het zijn van jou. Maar ik had de kraan, ik had de straat, hè. Maar dus de kraan die had je west. En die had me direct zo aan ingereden. Oké. Zo? Maar jou heeft zelf straten? Ja. Dat ken je wel, man. Dat geeft ook wel. Ja. Ja, dat is bij iedereen zien. Ik ben net strater vanzelf, maar ik laat er wel redelijk in. Had ik het zo zien. Ja, schitterend. Nou? En hoe ging de geerwerking? Tussen je beiden? Ja, dat is Hij goed. op de knibbels en ik moest daar. Ja, maar de geerwerking die wel goed. Ja. Ik wou maar zeggen, wij hebben net, we huis net knepen. Nee? Met de hand. Nee, dat is broerberg nog. En lichamelijk heb je er geen probleem mee. Nee, dat gelukkig nog net. Nee. Gelukkig nog net. We krijgen ruzie uit de gerven door. Juist, Nee? juist. Nee. Ja, Je bent een goed stijl. ja, daarvoor had het echt te lang worden tegen onderland. Maar dat weet ik nog lang. Nee, zo. Nee. En als je hier nou zo bezig bent, wat denk je dan nog? Wat denk je dan nog? Mooie verhaal, joh. Nou, dit is net knippen, net. Dit slaat nergens op. Echt weer net. Nee, nee. Oh, zoek het echt net weten, want ja, wat maar we betekent als je zal lezen. Soms denk ik wel dat het er maar in zit, maar... Wat hou je hier in Goord? Ja, dat is voor uw muziekkorps, voor uw rommelmarkt. Zo? Dit verkeer je al jaren voor? Ja, proberen we te verkepen. Zo? En slag het dat wat? Ja, wat verkeep het alle dagen, maar ja. Er zijn alle dagen waar we mensen die komen om te kepen. Je gaat net een dag voorbij. En het brengt mooi geld op, kunnen we naar instrumenten verkepen. Ja, dat gaat al in het korps staan. Ja, en hier hebben we rommelmarkt. Hoe kom je nou aan al dat Goord? Nou, dat wordt al gebracht als ik haal het op. Kun je alles broeken? Ja, we kunnen eigenlijk alles gebruiken. En die er altijd bij dat rommelen, dan dokter Paul schrift ik dat en dan breng ik het naar de startplek. Ja. Zo. En het mooie Goord? Nou, zo het hele mooie gaat, dat slaan we op voor de rommelmarkt. Want dan wordt je dat er hier altijd niet verkocht en dan blijf je maar gewoon zitten. Nou, zo met op de rommelmarkt, ik ben mooi gaat hè. Zo, dit is het spul alweer dat nou weer klaar zit voor de nieuwe rommelmarkt. Maar we maar eens eventjes zien hier. Dat is altijd sneller, hè. Zo, nou mooi chattetje. Zit erin. Dit zit er al, ja, zo. Het moet een beetje kennen dat hier inderdaad wat op de oren door te steken. Zo, leuke dingen nou. Ja, je moet eens kunnen wel aanhouden, jongens, ja. Het is hier wat vol, kom maar verder.
Ja, die draai ik wat even los. Want dan neemt het zo'n stroom, snap je maar wat? Doe je het sorteren al in jaren? Ja, jaren. Je zet ik meestal wat en heb de radio, wat dan stuk je muziek ervoor. Televisie, internet, dan hoe krijg ik het nooit te zeggen, want dan doe je wil dus niks man. Ja, en hier is mijn muziekinstrument, dat kan niet meer goed in de kamer, want er is geen plakrucht. Ja, hier zit het waterspel. Zit je hier nog alles? Ja, maar mijn viertje. Dan zit hij in deze kamer? Ja, dan heb ik wel 10 keer bezoek, soms 10, 15 man tegelijk. Maar waar moet die mensen nog zitten? Nou, dan heb ik het hier opgerammen. Dat duurt nog haast niet al hier. In het krieken van de maandtijd. En nee, dan is dit hier al gewaaid natuurlijk. Ja, maar je dat spul, dat bloedt er al goed. Dat heeft gewoon mijn eigen goed. En dit is dan al hier aan de kant. Als ik er schuldig niet meer bij wil, dan ga je hem op, zo wie ik voor de telefoon, dan ga je hem op 14 dagen werk om je huur leeg te halen. Prom kreeg ik het antwoord erop, nou, dan nemen we gewoon 14 dagen vrij. Dat is het antwoord. Maar als je nou wilt 6 weken werken, als het nou moet. Dat voel ik wat aan jou. Ja, maar je moet niet meer bij, want je dan rond het te gaan nou. Je en je nog net een vrouw, want je die koeien ik niet wijzen. Zo. Zat het al 50 jaar hier. Dus Kobus een beetje een goede blazer? Hij zei het van wel zelf. En vooral na de repetitie, had er een paar barreltjes op had, dan is het een hele goede blazer. Ze zijn op het kaartspel geweest met mij, ja. En dat liet ze niet merken, maar ik verneem het wel. Dat ik dacht, ik wil eens een beetje breken. Zo, dan gedogen ze me wel een beetje. Ja. Jontje, dankjewel. Ik word echt je eruit, hè. Het wordt me nou te warm. Heerlijk. Het is een soort massage, maar rekening. Ik krijg als wij een massage krijgen, zoveel als zij dit ik gewoon. Het squatters hun hele hoed even niepen. En de beesten die komen even los die erin zitten. Dus dan dat vind je noffelijk. Vooral op een kruin. Als het te wiet is, dan komen ze bij dagen binnen. En dan zitten ze massaal onder. Dan is het even, ja, dan maak ik het even overuren. Ja, eerst hebben we een oorborsteltje erin, maar daar moesten ze zelf heen weer. Nou, en toen hier Ingrid Wurm, die hier zo'n ding, zo'n draaiding. En nou, ik zou het nou met die er maar zien. Dus dan ben ik wel lui, die kaart. Ja, en dit vind je vol lekkerder natuurlijk. Dus deze draait hun, die masseert hun en ooit moesten ze zelf heen weer. Zo, het jokkert hun, het kriebelt hun. Het is hetzelfde als je zelf jokt op een reg en je kent er haast niet bij. Nou, dat is met die KX, ze kent er zelf niet bij. Dus dan maakt een oording maar dat even doen. Dus die machine die regelt er even doorheen. Nou, en dat is toch heerlijk. Mijn vrouw woog al in bij het bed, die zei, nou, in de kamer, dat is ook wel heerlijk als je jokt, dan ga je er even onder. Ja, nou, dat is die gezondheid waar.
zo'n uitdij en de lak is naar mij. Hey, hey. Het is een heerlijke dij. Waar sto bist en hoe sto dost, zij is net hier, nou was stil en nog. Hey, hey. Wat een heerlijke dij. Lid ze nou maar praten, want ik vind die achtzak Chris. Haast de 10 gaten en dan het nee, dat is toch maar bij niet best. Werk is die, ik viel me vrij. Zo'n uitdij en de laak is nooit mij. Hey, hey, hey. Het is een heerlijke dij. Van over tot de kniepen, maar ze zijn hoe willen wij aan. De meeste maten ik een nietje, zong maar mij het lied van papa. Papa.